Ik moest van oom Steve naar een kleine pony, die moest ik in een grote stal zetten. En ik weet niet waarom. Volgens mij is dit een kleine pony, want hij zei in deze wei. En het is niet die grote Appaloosa. Want die ken ik wel. Oh nee, dat gek gaat weer eens dicht. Zonder dat ik dat wil. Hek! Ik haat het hek. En zo. Dan moest ik naar een grote stal. Kleine. En daar moest ik je zadelbak maken. Hallo? Waarom loop je door me heen? Dat vind ik een beetje scary. Loop niet alweer door me heen. Je lijkt wel geest, joh. Nee, niet weer door me heen lopen. Dat vind ik scary. Zo. Hallo jongens. Kijk, deze stal mag jij. Leuk. Jij kleine stoute, deugt niet. Ga gewoon erin. Waarom loop je niet gewoon de stal in? Ik doe je echt niks hoor. Als je nou maar gewoon meewerkt. Kom. Nou. Dan ga ik wel eventjes op jou rijden, mevrouw. Ik heb wel genoeg eigenwijze ponies aan mijn hoofd. Zo, eventjes kantelen. Kantelen. Wauw. Ja, ik heb een vandaag. Stukje in. Nou ja. Eventjes. Ja, bij jou kan ik wel gewoon. Jaartje. Nou, we laten die kleine pony. Ik kan die eventjes kennis maken met de rest. Wij gaan eventjes rijden. Wow, er zijn ineens mensen. Ik schrik me dood. Laten we eventjes een buitenritje gaan maken. Wachten. Gewoon stappen. Een keertje. Gewoon rustig aan. Wie ben je eigenlijk? Ben je nou Fantine of Kiara? Ik zie het verschil nooit. Eén keer staat Santine op die plek en de andere keer Kiara. Dus wie ben jij? Paard. Oh wacht, ik kan niet een beetje praten natuurlijk. Oh, geen gedinker staat daar. Kijk, iemand is aan het kijken naar de les. Volgens mij is er een les bezig. Oh nee, die heeft een paard bij zich. Nee, die heeft geen paard bij zich. Oh, bedankt. Is waarschijnlijk aan het les aan het bekijken, dus of gewoon aan het bekijken, of nee, er zijn geen andere mensen. Drrrap. Oh, je meisje. Zullen ze anders naar
Dat noemen ze de clubrijden, maar ik noem het gewoon rijden. Want het is gewoon een rij waar iedereen in kan. En de ene keer staat er die kings en de andere keer staat de puppy's pack of een beetje puppy's friends. Een beetje jokers. Ligt er maar aan. Ik snap het ook nooit. Dan ga ik eventjes bij haar. Ja, ze gaan door de bak of steken. En dan gewoon bij de deur eruit. Oh ja, buiten. Dat waren we gaan doen. Niet in de bak rijden. Halen. Kom nou, hey. Nou, ik ben je Kiara. Dan heb ik dat goed? Hallo. Ja, dat heb ik goed, hè, Kiara. Doe maar niet alsof je Sandine bent. Ik heb het al door. Ga op. Eentje harder. Ho, niet zo hard. Ho. Weet dat ik nog geen ervaring heb met harder galop? Nou ja, wel met deze galop, maar niet met de snelste galop. Ho, terug. Braaf. Charder. Braaf. Braaf, meis. Kijk, daar zijn we bij Wil. En zijn mooie molen. Hallo Wil. Hallo meisje. Ga je lekker buiten rit? Jazeker. Veel plezier nog, hè? Bedankt. Oké, vooruit dan. Gelopen. Nog niet zo mega hard. Ja! Ho. Niet zo hard. Goed. Eentje harder. Nog niet het harder hard. Wow, misschien is het beter dat ik in de verlichte zit gaan zitten. Wow. Nou. Braaf. Wow, niet zo hard. Ho. Stop. Ho. Even rustig aan. Stappen. Niet gaan draven. Je gaat pas op mijn teken draven. Draf. Braaf. Als je zo graag dressuur wilt doen, omdat je dat leuk vindt, prima. Twintkrul. Nou ja, krul. Omdat het krul. Ja, dat vind ik makkelijker. En nou, veet rechts. Laten we teruggaan. Oké, vooruit rennen. Ik mag niet zo lang rijden van mijn moeder. Ik moet ook nog eten. En dit gaat zo snel. Ik doe mijn ogen dicht. Ik weet niet waar ik loop. Loop alsjeblieft naar huis. En niet naar andere random plekken. Wat je altijd doet. Oké, mijn ogen open. Dit is eng. Heel eng. Maar dat is nog leuk. Dit is eigenlijk hartstikke leuk, joh. Is kom maar, hier dalen. Wow, dat zei ik niet. Kiara, geen gekke stunts meer doen. Geen gekke dingetjes meer uithalen, hè, kleine. Nou ja, zo klein ben je dan ook weer niet. Oh. Gaan we uitstappen.
Met nadruk op stappen. Nou, stappen, rustig, stappen, klinkt het een rijstuk tussen, stappen, niet draven, ik zei, niet draven, stappen, Kiara, hey, stappen, zo, we zijn weer terug. Ja, mooi dat we terug zijn. Zo, omdraaien, nu schieten. Zo, braaf gedaan. Ik ga je even afspoelen, denk ik. Je hebt hard gerend. Nou, ik moet ik ook nog die ene deugd niet. Oh, ze hadden mak maken, denk ik. Zo stief dat ik de helft ben van de paarden of zo. Zo'n kleine deugd niet kan ik echt niet. Ze hadden mak maken. Nou, misschien is het handig dat ik eerst even ga borstelen. Wow, jij al praat, hè? Nou, andere kant. Borstelen. En nee. Jij vindt het lekker, hè? Even afspoelen. De andere kant afspoelen. Oh. Oei. Een zeepje. Deze kant. Nog iets afspoelen. Zo. Klaar. Dan ga ik nog een keertje afspoelen en misschien het plannen. Nou, dan heb ik er wel klaar mee. Die douche die is echt kapot. We moeten echt een andere douche kopen. Die lekt nog steeds. Nou ja, hij druipt nog steeds. Het is gewoon alsof je nog steeds je paard aan het douchen bent. Echt raar. Nou die kleine. Terwijl die paardjes hadden kruim. Jij gaat echt meekomen. Kom mee. Ik denk nou echt niet dat jij mee gaat de zadel takken. Oké, dat is gerepareerd, denk ik. Ongeveer. Echt gewoon mee komen, kleine. Geen tegenspraakjes. Auw, zit dit zo aan met te trekken? Nou ja, dat gekke ding. Wacht, je trekt aan dat gekke ding, maar dat ding trekt aan mij. Zit niet aan mij te trekken, stom ding. En stom mens. Mensen zijn sowieso stom. Net zoals koeien en enge wolven. Maar wolven zijn wel mooi. Alleen ze zijn eng, ze zeggen auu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 
Jij bent lekker niet. Na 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 na. Je nou weer gek te hinneken. Ah, gek hinneken. Ik zit gewoon te na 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 na.
Zet vast. Zo, nu sta je vast. Ah, het doet pijn. Zo. Ah, wat is dit? Misschien moet ik het wel lichter zadel doen. En wat beter dekje. Wah, dat is eng. Misschien eerst een boosal. Wat is dit? Ik trek mezelf ook even om. Wat gaat ze nou weer doen? Oh, wacht, natuurlijk. Ik mag niet bewegen. Ik sta heel goed stil. Zo, ik ben klaar. Kom in. Ach, ik kan er hier wel op, ja. Niet rennen galopperen. Ja, sorry hoor, ander paard. Je bent tenminste de stal uit. En dan mag ik tenminste erin galopperen. Wee! Stop! Ho! Halt! Hu! Stoppen! Stoppen! Ho! Oké. Ik heb geen zin in jou. Na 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 na. Niks na. Niks hinnik. Dat is waarschijnlijk de na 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 na. Ik weet niet paarden dat ook konden. Natuurlijk kunnen paarden dat. Ik moet natuurlijk eerst afstappen voordat ik de bak in kan. Zo. En dan komen. Ho ho, niet meteen gaan lopen. Oh, ik kan al erin galopperen, ik nog niet. Zal ik het je leren dan? Kijk, je doet dit. Wee, wee, wee. Oh wacht, misschien kan je het niet zo goed zien. Ik gooi het wel even af, dan kan je het zien. Kijk. Dit is rennen galopperen. Heel vet, hè? Nu jij. Doe dan. Nou, dan niet, hè? Kijk of ik dit kan springen. Wow, ah! Au. Ik ga weer kijken. Nou ja, niet weer, maar ik ga gewoon kijken. Nou ja, in de stal deed ik het ook. Kijken of ik... dit kan openen. Hé, wat ligt daar? Een gek ijzeren ding, dat noemen ze een naald. Daar kun je sloten mee openen. Maar dit slot is eigenlijk heel makkelijk. Doe het slot met hoofd omhoog. Zo. Doeg! Na. Ik ben lekker veel sneller dan jullie. Na. Hé, kleine. Heb het. Dan ga je maar mooi naar de stal. Ah, koe! Ah, hij heeft een koe! Hij heeft een koe! Ah! Ha! Die zit op slot. Huh? Auw! Dit is een slot. Ik dacht dat er geen slot had, omdat het slot onzichtbaar is blijkbaar. Nou ja. Weet iemand hier hoe je dit afkrijgt? Nou ja, de bovenste ding weet ik wel. 1, 2. Schud met hoofd. Hoppakee! Ja. Wat is dit onzichtbaar slot? Dat is schrikdraad. Oh, is dat schrikdraad? Dat kan je er makkelijk afhouden. Halen. Maar ja, dat doen wij oude hoppatjes niet. En oma? En oma. Nou, ik ben nog hartstikke fit hoor. Ja, jij wel. Ja, jij wel. Nou, kijk. Hij probeert te tijgeren. Au. Oeh, nee, dat lukt me niet. Ik ben niet fit. Kijk, ik kan wel tijgeren. Wee! En ik had het ook op een andere manier, hoe ik het vroeger deed. Grappig toch? Heel grappig. Jij bent er vast van de volgende generatie. Ach, jullie zijn ook nog een generatie hoor. Jullie zijn dezelfde generatie, totdat jullie dood zijn. Oh, wat lief. Nou, dat zei mijn moeder altijd. Tegen mijn oma. Ik weet niet wie mijn oma is. Oh, nou, maar wij hebben wel een bekende kleintje. Ah, heel grappig. Jullie vinden mij gewoon cool. Kijk, ik kan ontsnappen. Doe het schrik. Gooi het schrik, draad eraf. Zo.
Dag. Dag, dag, jongen. Ik hoop jullie er ooit nog te zien. Ja, ik jullie ook. Dag. Even kijken of hier een mens is die mij wil afzadelen. Hallo, wil je mij afzadelen? Alsjeblieft. Please. Oh ja, natuurlijk hoor. Yay! Ik word afgezadeld. Bedankt. Bedankt. Nou, dan ga ik maar weer. Hè. Ik kan niet dat ik weer die koeien tegen het lijf loop. De koeien zijn eng. Nou, volgens mij stonden ze niet hier ergens of zo. Koeien! Koeien leiden Lucky terug naar stal. Oké, ga wel naar de wei. Waarom probeer ze mij te vangen? Ik ga wel naar de wei, Hallo mensje, ga jij mij alsjeblieft vrij laten? Mensje, alsjeblieft. Alsjeblieft, mensje. Alsjeblieft. Dan niet. Oh, kijk, nog een wels. Nog een wels. Hallo. Hoi. Joost gaat gewoon van me weg. Jo, andere Welsh. Ga jij nog bij mij praten of zo? Zijn we geen vriendjes of zo? Kom nou. Waarom ga je dicht van mij? Niet haar vangen, mensje. Hapoeja. Ik heb je gered. Ze negeert me ook echt heel erg. Volgens mij zitten ze me niet zo aardig. Het schuif zeggen? Ja, dat kan niet. Dat heb ik ook al geprobeerd. Hallo, paard. Wie ben jij? Ik ben Aurora. Oh, hallo, Aurora. Mag ik jou Aurora noemen? Ja, noemen. Ja, tuurlijk. Oké, dat is fijn, Aurora. Ik ben Lucky. Mijn moeder zei altijd dat ik Lucky ben, dus ik ben Lucky. Kan je me leren springen? Ik wil je weg. Oh wacht, dit sloten waren hartstikke makkelijk, joh. Het is hopelijk dat dit dezelfde is als die pak. Oh kijk, hij is open. Hij is open. Oh nee, ze hebben me weer gevangen. Ja, ik hoop al mee. Waar gaan we heen? Ja, loop alsjeblieft niet door me heen. Dat is scary. Loop al met je mee. Fluit, fluit, fluit. Niet in me lopen. Ben je ook al zo geest? Niet in me. Dat is eng. Je bent eng, paars. Moet ik naar de grote stal? Nee, ik moet naar de grote stal. Ik wil niet naar de grote stal. De grote stal, stop. Dan ga ik maar in mijn stal staan. Oh, ben je er weer? Ja, maar wel ben ik weer. Oh, gezellig. Nou, ik wil anders heel graag terug naar Veld. Snap ik. Ik snap wel dat je dat snapt. Want het Veld is zo leuk. Want er zijn geen gekke mensen die op je gaan zitten. Ja, mensen zijn raar. Kom, Pirate, jij vindt tultwedstrijden leuk. Ja, maar alleen omdat het tultwedstrijden zijn, niet dat er mensen op me zitten. Pirate. Ga je nou Nou, ga je lekker snel. Ik ga jou lekker we zullen echt beste maatjes worden.
De stal staat nog open, ik kan gewoon ontsnappen, joh. Het grote slot is nog moeilijker dan die gekke sloten van stallen. Of beide. Oh, echt? Stom. Ja, echt zeg. Ik krijg die hekken van die weiden en een bakker altijd open. Ja, joh, die zijn hartstikke makkelijk gewoon met je hoofd tegen en aan duwen. Nou, ik heb post. Dat ga ik even lezen, denk ik. Wow. Ik heb heel veel post van de club. Oké. Zijn het allemaal... allemaal dezelfde brieven. Heb ik nog steeds post? Ja, goeie. Nou, nee, kleine deugd niet. Dan ga ik nog een keertje proberen te rijden. Nou, dat ga je toch niet lukken. Nog, ik vind het ondertussen wel prima. Zelf even omkleden. Zo, dat doe je snel. Ik ga vast. Oh, echt niet, jij gaat niet vast. Nou. Ik wil naar mama, papa. En broer. En zus. Ik ga gewoon, wauw, dat is die gekke ding weer. Die zag ik net ook al, denk ik. Ik ga nu met de grote wacht. Hij is toch wat langzamer. Oké. Nee, geen zin. Ik ga gewoon terug naar huis. Boeit me niet dat jij nog op mijn rug zit, mens. Ik ga gewoon. Jij gaat niet. Jij bent nutteloos. Jij gaat naar de slacht. Ik ga niet, ik ga mijn hartstikke lief zijn. Nee, jij gaat naar de slacht. Jij gaat naar de slacht, kleine. We zien je nooit meer. Nee, wil niet naar de slacht. Wil niet. Wil niet naar de slacht. Ik wil niet naar de slacht. Ik haat naar de slacht gaan. Ik wil niet naar de slacht. Ik wil niet naar de slacht. Ik ben toch veel te klein voor de slacht. Hop, hop, in de wei. Mama, ik wil met die pilsjes. Nee. Slachtpaarden staan hier. Nou. Ik ben geen slachtpaard. Ik ben een onschuldige Welsh pony. Nou, dag. Ik wil de slacht. Nee. Ik ga naar de slacht. Ik moet naar de slacht. Net zoals dat paard. En die. We moeten naar de slacht. Ik wil niet naar de slacht. Jullie vast ook niet, hè? Ik wil niet naar de slacht. Ik wil niet naar de slacht. Ik vind de slacht stom. Hopelijk zie ik jullie bij deel 3.